Libi ko tranga no, libi ko heavy no. Alibi lai so many sorgu hiden na insranang. No den tag you awa, e den ki sweet ranang. Pi ala ya no man forgiti na pres pe umeta. Sai ni prazeri tu no mas ridi How many words to talk of sale guinti uno me archi So many ari sale u atra que fuso so sa u candu ai mi strana mi lobi Een goede morgen vanuit Sweetie Paramaribo. Het is vandaag vrijdag 23 augustus 2024. Mijn naam is Gloria Botsen met het programma Travasde. Welkom terug bij ons nadat wij een weekje afwezig zijn geweest. Vanwege ons zijn in Sint Lucia voor de Goodwill Games. Ik ga doen zoals Harry Jongloje deed. Artjemang in een foto, abrawatra awan speunde. Travasde Nangarosonek TV en Baruman Biggie Odi. Namens mijn collega's ook een hele goede morgen. Voor degenen die vandaag jarig zijn, van harte gefeliciteerd. Hiep, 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 hoera. Degene in de gevangenis, aan u wensen wij heel veel sterkte. Dat u in het vervolg betere keuzes mag maken. Degene in het ziekenhuis met nieuws van u gaat het wordt zwaar, het gaat niet meer. Aan u heel veel sterkte. Anderen die nog kunnen herstellen, speedy recovery. We denken aan deze jonge zuster in AZ die daar ligt in coma en die eigenlijk heel snel naar het buitenland moet, maar er gewoon geen geld voor is. Heel veel sterkte en laten we toch hopen dat het geld bij elkaar wordt gebracht. En voor degenen die geliefden zijn kwijtgeraakt, en dan denk ik aan de familie van oma Sigam, de familie Beck en aan mezelf en aan Travadevolgers. Ook aan u heel veel sterkte toegewenst met het heengaan van oma Sigam en anderen die ook een geliefde zijn kwijtgeraakt. Ook aan u heel veel sterkte. We zijn vandaag in de dierentuin, klopt dat? Ja, in de dierentuin. We zien alleen maar geen dieren, maar we zijn daarin. Het is vrij rustig in de dierentuin. Er zijn ook geen dieren. Oh, zeg maar collega. Oh my god. Ik zal daar niet zoveel over zeggen. Laat me mijn mond maar houden. Ik ga even kijken of, Goed, uiteraard heeft u het ook gehoord of gelezen dat plotseling is heengegaan oma Sigam. Beter bekend bij ons als oma Sigam. Ze heet natuurlijk Esther Sigam Beck, die in de ochtend van woensdag vroeg is overleden. Ik ben weggegaan op dinsdag. Ik was bij haar op de dinsdag. Ik heb haar een brasa gegeven. Ik heb gezegd, ik ben gauw weer terug. Ik ga eventjes weg. En ze zei, alweer? Ja, ik ben even weg, maar ik kom gauw weer terug. Waar is die andere? En dat bedoelde ze Carmelita. Ik zeg, die is ook weg. Maar we komen gauw terug. ik heb een paar keer gevraagd aan de mensen van, hoe gaat het met haar? Ja, het was hetzelfde. Dus ik werd dan om 6 uur gebeld, woensdag, dat ze er niet meer is, in haar slaap is overleden. Mooie leeftijd heeft ze bereikt, daar mogen we dankbaar voor zijn. En we gaan eventjes kijken naar wat beelden van foto's van haar. Ieder uur, iedere stap brengt ons nader. Bij de grens van leven en dood heeft de heiland uw paspoort getekend met het bloed dat hij redden vergoot. Nog is het tijd, nog is het tijd. Door Golgotha.
dat ik aan toe ben. Gij kunt zelf de tol niet betalen. Zilver en goud verlies daar zijn maar. Slechts het kruis in uw paspoort geeft toegang tot het land waar de heiland u wacht. Nog is het tijd. Nog is het tijd. De Heer geeft aan. De toegang is vrij. Door God voldaan. Jezus ging voor. Hij wacht aan de grens. Is uw paspoort getekend, o mens? Het is nu het uur der beslissing. Bij de grens begint het gericht. O geloof in uw eiland, uw redder. En hij voert u naar het eeuwige licht. Nog is het tijd. Nog is het tijd. Getekend, o mens. Is uw paspoort getekend, o mens. Je zou kunnen zeggen, is dit nieuws? Voor mij wel. En voor heel veel van ons die haar gekend hebben. Een prachtig mens, ik kan niet anders zeggen. Kijkend naar beelden, naar foto's en naar de tories die ze had. Dat is niet makkelijk. Het was een hele fijne vrouw. We kennen allemaal haar uitspraak. Als je iets vertelde, zei ze heus. En dingen die ze dan zei. En de keer dat ik daarin heb gelegen in een deuk. Bijna plassend in mijn broek. Van haar verhalen, van haar opmerkingen. Van ook de laatste dagen. Daarom heb ik ook niet zoveel foto's meer gepost. Omdat uit een stukje Egards, hoe ze achteruit was gegaan. En ik weet nog, ze vroeg om water. Ze dronk en at slecht. en ik zat net bij de. Ze zei, ik wil water. Dus ik stond op. En ik zat net, ik wil water. Dus ik stond op om weer te halen. En toen zei ze, ik geef je veel werk, hè? Ik zeg, helemaal niet. Je geeft me niet zoveel werk. En dat zei mijn vader ook toen. Het was dus ook een beetje dubbel. Toen ik voor mijn vader zorgde voordat hij stierf. Mooie momenten, zeker om naar terug te kijken. Eigenlijk was ze al in de 101 levensjaar, kun je zeggen. Maar ze volgende maand zou ze 101 zijn geworden. Een mens die, een vrouw waarvan heel veel mensen gehouden hebben. Ik wil ook iedereen vanuit deze plaats bedanken die de afgelopen jaren ondersteund hebben, toen we een bril voor haar hebben kunnen kopen, toen we een gehoorapparaat voor haar hebben kunnen kopen, kleren hebben kunnen kopen, lekker de broodje ei dat ze altijd zo lekker vond van Crioro. En die wisten daar ook, oh, dat is voor oma, die wisten nou precies hoe ze het moesten doen. Iedereen die op welke manier ook een bijdrage heeft geleverd om haar de afgelopen 4 jaar toch een extra tintje te geven aan haar leven. Bij deze hartelijk dank ook een. Ook vanuit deze plaats wil ik ook persoonlijk Carmelita Huisden bedanken. Ik wil zeggen betalen. Bedanken die, als ik er niet was, er steeds was voor oma. We zaten samen bij oma. We hebben leuke foto's ook samen. Leuke tories samen met haar gehad. Het was. En ik had het gisteravond met iemand erover. En ik vertelde het verhaal, weet je wel, over haar, wat ze allemaal zei. En ik moest lachen en ik huilde tegelijk. Dus ik vond dat ze het verdiende om
dat we even bij stilstaan bij haar leven. Het is eventjes een verdriet, maar het is goed. Het lijden is haar bespaard gebleven. Ze ging, zoals ik al zei, ziende ogen achteruit. En dat was niet fijn om haar ook zo te zien. Ze kwam niet meer uit bed. Kon in één keer soms zeggen van, waar is die andere? En dan bedoelde ze Carmelita. En dan nam ik de telefoon en belde even Carmelita. Zeg ze, jullie houden van reizen hoor. Iedere keer gaat eentje van jullie weg. Dus ja, bij deze nogmaals een sterkte aan iedereen en ook aan de familie natuurlijk van oma Sichem. Ik heb het bij ze neergelegd en gevraagd of wij een livestreaming mogen doen. Omdat we toch zoveel mensen er van er hebben gehouden, hebben bijgedragen. En ik hoor het morgen waarschijnlijk of ze daar toestemming voor geven. Dan gaan we een link hebben waarin ook wij de begrafenis. Ik heb helemaal nog geen enkele mededelende familie is natuurlijk nog bezig een en andere te regelen. Ja, uit het oog inderdaad en niet uit het hart. En ik vind het ook fijn dat ze eigenlijk, ja, het klinkt wel een beetje raar. Ik ben natuurlijk vorige week woensdag vertrokken. En ik zal u vertellen, met angst en beven, omdat ik wist dat dit kon elk moment gebeuren. U weet, ik heb in de verpleging gewerkt jaren, dus je kan bepaalde dingen een beetje zien. En ik hoopte van, nou, laat ze toch even nog blijven. En ik ben blij, een beetje een raar woord, maar ik hoop dat u begrijpt wat ik bedoel. Dat het, toen ik ben geland, woensdag, 's avonds was ik erg moe. Mijn collega bracht eten voor me, Amanda en Fish Mohani wil ik ook bedanken. Die zei, Gloria, blijf gewoon rustig thuis, dus 8:30, 9:00 en ga je morgenochtend. En toen kreeg ik om 6:00 s'nachts dat bericht. Mooie leeftijd en waar we heel veel fijne herinneringen aan hebben. Dus ja, het is goed. Wat kan ik anders zeggen, ook al zou ik het niet goed vinden. Het is eenmaal nou zo en ik zal haar zeker missen. Ik dacht gisteren, ja, wat moet ik nu? 'S middags, ik ging al veel naar haar, weet je. Dan moet ik weer een andere invulling aan gaan geven. Ga ik misschien wel beginnen weer met sporten. Ik wil ook dank zeggen aan mijn collega Verdaus, die de moeite heeft genomen toen ik hem de foto stuurde. En ook het nummer dat hij zelf heeft gemaakt, een mooie trap. Thank you. Thank you. Laten we er even uitgaan en dan zijn we zo weer terug. Oh,
padamu untuk selama-lamanya. Hello, hello sayang, cintaku hanya padamu. Siang atau malam, selalu ingat padamu. Yes, goed. We zijn weer terug. En we moeten verder met ander nieuws. U weet, ik ben geweest dus vorige week naar Sint Lucia in, met de Goodwill Games, samen met de Surinaamse zwemmers. Ik ben niet als deel van hun gegaan, maar ik ben meegegaan. En uiteraard heb je ze daar natuurlijk leren kennen. En het was een goed moment. We hebben goede dagen gehad, 39 medailles meegenomen. En ik heb wat talenten gezien. En, nou, dan ben ik met de boys. Die hebben de estafette gewonnen. Dank aan Dresscode ook voor de mooie t-shirts. Ze waren echt geweldig. En je ziet onze boys, die stonden op het podium. Dat waren de jonge Ednel. Ik ken ze niet allemaal, bij Ryan, Borger. En die twee andere namen ben ik kwijt. Dan zien we Jair. Oh, Jairo Oldenstam staan, op nummer 2. En de vele medailles die ze hebben gewonnen, was natuurlijk geweldig. Goud, zilver en brons. Weet, vanaf het begin waren we bezig met Joël en Jairo. Die hebben 10 medailles meegenomen. Ze zouden er vanmorgen zijn, maar omdat ze andere verplichtingen hadden, zijn ze dus niet hier. Ze komen er volgende week. Daar ben ik er weer natuurlijk, als aansteller met de boys. En ik moet zeggen, je had heel veel, een sterke ploeg was zeker de Bahama's. Ongelooflijk, ook aantal supporters die er waren, dat was ongekend. En het verhaal natuurlijk is, het support dat je krijgt vanuit een bedrijf, vanuit het bedrijfsleven en vanuit die overheid. En als we kijken naar de reis ernaartoe, hè, je traint vanaf, zoals we weten, die twee jongens, dat verhaal ken ik, is dat ze 's ochtends om 4 uur opstaan, elke ochtend om 4 uur opstaan, om 5 uur in het zwembad zijn, trainen, dan weer naar school. Het heeft allemaal zijn vruchten afgeworpen, want ze hebben mooie medailles meegenomen naar Suriname. Maar nu sta je daar dus niet als persoon, alleen je vertegenwoordigt je land, want je staat daar met de vlag van je land. En ik las eventjes iets hier. Dankjewel, Anne. Ja, dan mag je toch verwachten dat het land die je vertegenwoordigt je ook ondersteunt. Nou, in deze heeft het kabinet van de president ook de zwemmers ondersteunt door hun tickets te betalen. En dan nog moesten de ouders $1900 betalen. Dus als het ticket niet was betaald door het kabinet, dan hadden ze waarschijnlijk iets van een 2300 of zo kosten moeten maken om hun kind te laten meedoen. Vervoer is geregeld van en naar Sanderij, opgehaald bij Parima, gegaan naar Sanderij. En oké, dan heb ik me vergist. Dan is ze in 1923 geboren, inderdaad. Sorry. Dat gaan mijn collega's straks veranderen voor mij. 1923, mijn fout. Ik heb het zo aan hem doorgegeven. Dankjewel. En dankjewel, Henna. En wie was dat die zei? Ja, thank you, Henna. De boys, nogmaals, 27 zwemmers zijn geweest. We hebben enorm veel lol gehad ook. Het was zwaar voor hun. Ik moet zeggen dat organisatie-wise er een en ander daar niet goed ging. En dat is niet vanuit Suriname, maar vanuit de organisatie Sint Lucia. Ik denk dat die schoen een beetje te groot was voor hun. De jongens, zeg maar, de zwemmers werden achter op het terrein geplaatst. En normaal gesproken ben je, zeg maar, hoor ik, hè? Ik was er niet eerder bij. Ben je dus, zeg maar, iets dichter bij het zwembad, wanneer jouw mensen gaan zwemmen, dat je daar kan staan om ze aan te moedigen. Dat kon nu niet, omdat hun tenten werden
naar achter waren geplaatst en ze daar eigenlijk moesten blijven, niet zo komen kunnen lopen overal. Maar ze hebben het heel goed gedaan en eigenlijk is mijn oproep, ik ben ook blij trouwens dat Rasonic Travel, dat is ook Rasonic Media, is niet alleen maar media, maar ze hebben ook nog een travel agency. Als ik het zo zeg, ik het toch goed, een travel agency. En ik heb ze toen gevraagd, de directeur, kunnen wij niet een van de boys supporten, sponsoren? Hebben ze ook zonder hesitation gedaan. De directeur Rafik, heb ik toen Rajiv Sukha, right? Gebeld, of tenminste gevraagd. Hij zegt, Don, een van de tickets is door hun ook... ik weet niet of de ticket toen betaald is, maar de overheid had dat gedaan. Maar ze hebben in elk geval een bijdrage geleverd om de zaak te sponsoren. En dat is wat we nodig hebben voor onze jonge sporters in Suriname. We hebben het bedrijfsleven nodig. Niet alleen die overheid, maar zeker ook het bedrijfsleven. En ik zal zeggen, toen ik daar was, heb ik gesproken met mensen uit de verschillende landen. Dat waren 10 landen. We hebben nu een... Er is dan vanuit die Goodwill Games vanuit Suriname, staat de Suriname op de 5e plaats. Dan zou je denken dat wij als laatste zijn geëindigd. Ik kwam iemand tegen gisteren die zei, dat is eigenlijk ook een vertekend beeld. Het moet staan, wij zijn feit, er zijn 10 landen die hebben meegedaan. Dus wij zijn op de 5e plaats. Maar het was nu alleen zo kort, Suriname op de 5e. en... Het bedrijfsleven nogmaals. Ik heb toen hun gevraagd, mensen uit Bahamas bijvoorbeeld. En dat wil ik niet vergelijken, maar je kunt leren. Ik heb de mensen van de Bahamas gevraagd. Hoe zit het nou? Wat doet jullie government, om je overheid, om dit te ondersteunen, de sport? Dus nou, bij hun is zwemmen heel belangrijk. Net zoals bij ons waarschijnlijk in Suriname voetbal belangrijk is. En voetbal worden we veel meer ondersteund, denk ik, Verdaus. Voetballen wordt veel meer ondersteund in Suriname door de overheid of... bedrijfsleven. Nou, Bahamas is dat zwemmen. En zij zijn ook al een jaar vooraf bezig met de voorbereidingen. Dan gaan ze dus bedrijven benaderen. Zoals wij hier bijvoorbeeld Fernandes hebben, Haukes hebben, Kuldeep Singh hebben, Hem hebben, Kirpalani hebben, noem maar op. Heb ik Fernandes genoemd? Die worden dus door deze ouders, door de ouders, let wel, door de ouders benaderd. Die zeggen, nou, dit is er waar we naartoe gaan. Wij willen mee als ouders en onze jongens gaan. En bij de overheid neergelegd. En de overheid daar in Bahamas heeft gezegd, oké, wat wij doen, wij vliegen jullie er rechtstreeks heen. Dus ticketprijs eigenlijk is al gekofferd. Wij vliegen, onze hele kist is er voor deze zwemmers met ouders. Nou, toen zijn ze dus met z'n allen gevlogen naar Sint Lucia. $50,000 door de overheid en $134,000 door de companies, door bedrijfsleven. En natuurlijk hebben ouders ook een bijdrage geleverd. Ik zeg niet dat ouders geen bijdrage moeten leveren, want die moeten. Het is je kind, je wil je kind supporten in iets dat hij of zij goed is, dus je gaat natuurlijk een bijdrage leveren. Maar er zijn kinderen die zijn niet mee kunnen gaan, zijn niet mee kunnen gaan, omdat de ouders het geld simpelweg niet hadden om te betalen. Nou, dat is triest. Als je kind wel de talenten heeft, maar hij kan niet, of zij kan niet mee. En de ouders die het wel konden betalen, ja, en hun kind. Want dan werkte het dus zo, zeg maar, je kind was op de 5e plaats. Maar 1 en 2 of 2 en 3 kunnen niet mee. Dan schuif jij automatisch naar boven, dan weet je. Dus ik denk, overheid heeft een goede job gedaan nu. Maar ik zou toch willen zeggen, bedrijfsleven. Kijk naar de jongens, kijk naar de meisjes, kijk naar de talenten. En net zoals Nike doet, Adidas doet, die gaan zo een speler, een voetballer of een zwemmer of een badmintoner of wie dan ook, zeggen van oké, wij gaan jou volgen, wij gaan je supporten. De kleding, alles krijg je van ons. Moet je naar het buitenland, we cover it all. Niemand hoeft zich druk te maken, want jij gaat een pak krijgen met groot onze logo erop. Wij gaan ervoor zorgen. Nou, ik denk dat het ook belangrijk is dat ouders met z'n allen een plan indienen. Vragen aan de verschillende bedrijven. Daarom is het ook een goed idee dat de vader van Joel en Jairo Oldenstam, de beide ouders, niet alleen de vader, maar vader en moeder, zijn begonnen met hun eigen agency. Dat heet Jairo.
En zij, zeg maar, zijn een sportmanagement. Wat zij willen is dat ding naar een hoger niveau tillen. Het is echt een super idee. Agency is nodig, want de agency is de, zeg maar, degene die alles regelt wanneer je naar het buitenland moet of wanneer je ergens naartoe moet. Dat zij ervoor zorgen dat alles van je gecoverd is, dat je zo laat aankomt, je moet zo laat worden opgehaald. Alles regelt de agency voor ze. En dat is zo prettig zijn als je als ouder, zeg maar, niet mee kan gaan, maar je kind wel gaat. Dat er zo een manager is, want dat zijn ze dan, van zo'n sportsmanagement bureau. Om als manager te zijn voor de kinderen daar. En ik denk dat het een goede zaak is dat ze dat gedaan hebben. Om een eigen managementbureau te gaan beginnen, een agency. En het zou mooi zijn als ouders zich zouden aansluiten. Daarnaast denk ik dat het ook goed is om een nationale zwemteam te hebben. En dat, volgens mij hebben we dat niet, een nationale zwemteam. Je hebt wel verschillende verenigingen die bij elkaar komen als er Goodwill Games is of als er Karefta is, zoals volgend jaar april. Dan komen ze bij elkaar. Maar als je een nationale selectie hebt waarvan je weet, jullie zijn altijd erbij, ik wilde zeggen Oranje, bij Suriname. Dan krijg je ook je kleding en je gaat Suriname vertegenwoordigen op dat niveau. En daar moeten we naartoe. Je zou kunnen zeggen, ja Gloria, je moet niet alles vergelijken hoe Nederland het doet of hoe Barbados het doet of Bahamas het doet. Maar je kunt ervan leren, ook Barbados. En ik was zo mooi dat een man uit Trinidad mij zei dat hij bewondering heeft voor Surinaamse ouders en de zwemmers. Dat ze, ondanks het feit dat de overheid niet altijd een steun biedt, dat ze toch komen elke keer en toch prestaties neerleggen. Hij zegt dat is geweldig. Wij als ouders in Trinidad krijgen ons geld allemaal terug van de overheid. Dus wij moeten wel betalen. Leveren alles in van onze bonnen en we krijgen ons geld terug. De overheid staat erachter. Jamaica bijvoorbeeld doet ook heel veel investeren in sport. Je moet mensen hebben die het belang van sport inzien. Je moet een directeur hebben die het belang van sport inziet. Niet een directeur die andere sporters belachelijk maakt, maar een directeur die staat voor... ik had geen andere foto's dan deze twee, deze boys. Voor those. Nee, hè? Van de andere boys, dat is jammer. En ik denk dat, zoals Sandra zegt, Suriname zal veel meer moeten investeren in hun sporters. Dat moeten we echt doen. Om veel meer, we zien Jamaica en we zien Barbados, die staan daar weer. En Bahamas, die hebben gewoon alle prijzen bijna meegenomen, zeg maar. Dus je moet eigenlijk een minister hebben, een directeur hebben, DNA-leden hebben, bedrijfsleven hebben, die het belang inzien om te investeren in sport. Wat we daarmee leren is discipline. Wat we daarmee leren, we brengen ons land naar het buitenland. En daarmee kunnen we misschien ook nog andere investeerders binnenhalen. Die zeggen, hé, daar is talent. Dan kan in één keer een grote zwembad worden gebouwd, een wedstrijdzwembad. En Sparima is volgens mij een wedstrijdzwembad. Van mijn 50 meter bad hebben zij. En de mensen in Sint Lucia die kwamen me vragen van, hey, hoe groot is jullie bad? Nou, 50. Wauw, dat zijn maar 25 meter. Van ons is 50 meter in Parima. Ouders die, en Neptunus bijvoorbeeld, die huurt de Parima al jaren. En dat kost natuurlijk ook geld om daar te kunnen trainen met de leden van Neptunus. En ik denk nogmaals, bedrijfsleven. Ik heb Evan Chanapau gezien, Evan Chanapau, 8 jaar, die geweldig heeft gepresteerd, echt waar. Hij heeft zelfs de eerste prijs gewonnen van alle 8-jarigen van alle landen, 10 landen, hè. En hij heeft de eerste prijs gewonnen. Hij heeft 9 medailles meegenomen, een 8-jarige die zonder ouders daar was, omdat ja, ouders werken en je hebt misschien ook nog andere kinderen. Maar ik denk toch echt... Dat als je als bedrijfsleven zo... En misschien ga ik eventjes vragen aan onze directeur. Van, hé, daar is echt een talent. What about? Ik weet niet, Razonic heeft een logo. Ik bedoel, zo moeten mensen zijn. En eigenlijk zou je als bedrijfsleven... Maar we zijn nog niet op dat niveau. Dat is waar. Eén, dat zelfs het bedrijfsleven volgens mij niet echt investeert in sport. En... Sharda zegt, de heer Oldenstam heeft geanticipeerd op een manco van financiële tekorten vanuit het ministerie van Sport. En hij zoekt andere wegen en gaat niet zitten wachten. Top. En daarom, zegt Sharda, steun ik dit soort initiatieven. We zien, oh ja, dat is Dipo Kromo.
Dat is die Pokromo, ja, die is erg goed ook, moet ik zeggen. Die heeft voor mij ook 9 medailles gehaald. Sean, dacht ik, een hele rustige jongen. Ook talentvol, absoluut talentvol. Maar ook nog een andere jongen, Ed Nel. Ik denk nogmaals, kijkende naar hun resultaat. We zien daar ook weer zo'n jongeman. En ze zijn trouwens, oh ja, straks gaan we dat laten vertellen. Ik was bijna vergeten, Verdoos. Dus jouw fout is goed geweest. Dat ik dat eventjes weer... Zie, talent genoeg, wat ik gezien heb, en ik ben een leek, maar als we kijken naar de medailles die ze hebben gehaald, dan mogen we zeker niet ontevreden zijn. En wat ik toen ook heb geleerd, het gaat dus niet om alleen de medailles, maar het gaat met name om je tijd. En de jongens, bijvoorbeeld twee jongens Oldenstam, die hebben al hun tijden verbeterd. Daar wordt naar gekeken. Dat maakt dat je wordt geselecteerd, dat men niet om je heen kan. Je tijd. Snap je? Claudia zegt, ik schaam mij diep. De regering van Suriname kunnen dat ook, maar het geld gaat in hun persoonlijk belang. Er is geen controle waar het geld naartoe gaat. Daarom verliezen we alle stersporters en geschoolde mensen. We hebben het gezien bij Renzo, die ook niet echt heel veel steun heeft. Trouwens, ik moet ook nog vertellen dat Torarica, laat mij het me haasten om goed te zeggen, Torarica ondersteunt wel de gebroeders Oldenstam. Torarica. Je geeft elke keer als de familie Oldenstam gaat vraag om een support, geven ze. Dat is top. Maar we zouden een stapje verder moeten gaan. En binnenkort, zegt Sandra, beginnen de Paralympische Spelen in Parijs. Hoe zit het met de sporters met een handicap in Suriname? Wordt er ook naar die groep omgekeken? Daar weet ik weinig van. Het is wel heel erg goed om... daar eventjes aandacht aan te besteden. Kijk naar mijn collega daar die vaak iets weer meet over sport. Hebben wij ook echt sporters die gaan naar Paralympische Spelen? Gehandicapten? Nee, nooit. Oké. We hebben wel basketballers in rolstoelen. Heb ik daar wel films van gezien. En toen dacht ik, ga een keertje kijken, want ik hou van basketbal. Het is er eigenlijk nooit van gekomen. Maar iets inderdaad, Sandra, om ook naar te kijken. Want ook juist die groep. Die groep die het helemaal eigenlijk altijd buiten de boot valt, zou je moeten stimuleren. Ook voor mensen met een beperking. Sandra, dank je wel even voor deze aanvulling en toevoeging. Dat ook de sporters met een beperking ook die hulp nodig hebben. Dus je moet eigenlijk hebben een minister of een minister met visie hierover. En ik denk... zoals Sandra ook weer zegt, met het weinige dat de zwemmers hebben qua financiën en dergelijke. En dan zoveel medailles binnenhalen, zegt al iets over de ambities van zwemmers, coach en ouders. En dat is iets dus dat je moet gaan supporten. Daar zien we dus de vader van Sergio Oldenstam. Welkom in de live, ook gefeliciteerd namens ons allen. Ook namens Razonic Travel, die niet zeg maar... in Veen heeft geïnvesteerd, die hun investment terug heeft gezien. Dus ik ben vergeten Rajiv te vertellen eigenlijk dat ze zo goed hebben gepresteerd. Ik moet dat ook aan hem doorgeven. Suriname gaat wel moeizaam naar de Special Olympics. Maar gaat wel moeizaam. Sergio, nogmaals gefeliciteerd. Ik heb net verteld over jouw... Dus Rajiv, ga ik een appje sturen. Ik vind het wel zo netjes om te zeggen, een van de boys die je hebt gesupport is met medailles naar huis gekomen, gouden medailles zelf. En ze komen volgende week, komen ze in de studio en gaan we het helemaal zien. Wat ik wil gaan doen is, daar zoek ik supporters voor of sponsoren voor, om volgende week... is vakantie in Suriname, om met alle zwemmers te gaan en een leuke dag met ze door te brengen. Ik denk dat ze het verdienen. Ik vertel net al meneer Oldenstam dat de sportmanagement dat u heeft gestart een heel goed plan is. En dat we dat eigenlijk alleen moeten ondersteunen. Het is goed, je moet dit ding naar een hoger niveau tillen. En we zijn trots op onze jongens. Inderdaad, zoals Sharda net zegt, met het weinige dat ze hebben, hebben ze dit toch eventjes geflikt. 27, Bahamas had 40 zwemmers, hè. 40 zwemmers. Dus natuurlijk haal je ze nooit in. Ze konden meedoen aan allerlei, hoe noem je die estafetten. Konden
drie ploegen, vier ploegen meedoen. Wij hadden volgens mij maar twee ploegen. Met achtjarigen, tienjarigen konden heel veel worden ingezet. Jamaica had 40, Barbados had 40, Trinidad en Tobago had iets over de 30. Dus zeker trots zijn we met onze 27 zwemmers. En ik denk, meneer Oldenstam, u mag blij zijn, want uw investering in uw kinderen heeft zijn vruchten afgeworpen. We hebben afgesproken dat we binnenkort samen gaan zitten om te gaan kijken, wat kunnen we doen om dit een body te geven? Want ik ben geweest, leuk, maar niet alleen maar voor de leuk ben ik geweest, omdat ik wilde kijken, hoe kan dit? En ik kan gaan praten met de directeur Rajiv, die op business-wise niveau veel meer ervaring heeft dan ik. Dus dan kan ik kijken van wat voor tips kunnen we krijgen? Hoe kunnen we dat doen? Hoe kun je een proposal neerleggen bij bedrijven om... kijk u eens, daar zitten ze allemaal. Dat was toen op Sanderij. Dankjewel, Verdoos. Allemaal toen onderweg naar Sint Lucia. Niet wetende wie allemaal in de prijzen zou vallen. Het was top. Ik kan niet anders zeggen. Ik heb de mensen leren kennen ook. Sommigen verlegen nog. Natuurlijk, voor hun was het ook iets nieuws. Dat er iemand daar ging met de camera en ze allemaal vragen stelde. Maar overal was het geweldig. Sint Lucia had ook 40 zwemmers, zegt meneer Oldenstam. En toch heeft Suriname met 27 meer zwemmers meer medailles en punten gehaald. Ja, want zoals ik al net zei, het gaat om de punten. En gisteren sprak ik nog met meneer Oldenstam en we hadden het over. Hij zei, ja, maar het gaat om... je moet bij elke slag, en dat gaat hij volgende week uitleggen, bij elke slag moet je betalen. En ik denk, wat bedoelt hij met elke slag? Dat is toch ook een slag? Moet je elke slag betalen? Ik snap er niks van. En toen vroeg ik, wat bedoel je vlinderslag, bordscroll? En ja, dus dat gaat hij volgende week uitleggen, zodat wij als leken ook begrijpen. En ook deze ouders kunnen supporten. Dat is niet gevraagd aan mij, hoor, om dat te zeggen, maar ik vind wel dat de ouders moeten supporten. Wanneer zijn de eerstvolgende spelen weer? Ik hoop dat ze dan vooruitgang hebben geboekt. Qua financiën, support, zegt Sandra, accommodatie. En veel meer dan wat ze nu hebben. We blijven positief. Ja, die waren niet zo helder, de foto's die op mijn telefoon. Nou gaat het weer een beetje minder worden. Ik heb alles live kunnen zien dankzij u, zegt Herman. En soms was het niet goed voor mijn hart. Wat een prestatie hebben ze daar geleverd. Wat het aantal betreft hebben ze meer behaald in verhouding, zeker. Wellicht ook Clifton Braam inschakelen. Oké, ik snap deze link niet met Clifton. Oh ja, natuurlijk. Hij is directeur, onderdirecteur. Ja. Helga zegt, we hebben wat dat betreft op zeer uitlopende sporten veel talenten onder de Surinamers. Of onder Suriname. Ook wielrennen vroeger zelf met anderen ook gesponsord, maar vergeet dammen, hardlopen enzovoort niet. Het wordt nu toch tijd dat daar allemaal veel meer aandacht voor komt. Maar waar de waardering ook bij thuis komt, ja, daar ga ik zo meteen op terugkomen over de waarderingen. Sowieso hebben ze bij aankomst, zijn we geweldig, zijn ze niet we, alsof ik heb gezwommen, zijn ze geweldig warm ontvangen natuurlijk door hun eigen ouders en tantes en oma's. Die staan allemaal te wachten. Ze hebben eigen busje gehuurd, de ouders. Die zijn gekomen om hun kinderen te verwelkomen. Ze werden allemaal naar Parima gebracht. Daar zouden ze worden opgehaald. Maar sommige ouders zeiden, nee, we gaan naar Sanderij om ze daar te ontvangen. Ik weet als jong meisje, mijn broer was atleet. Hij heeft meegedaan vanaf zijn 14e, 15e. Toen hadden wij nog Koninkrijkspelen. Ik denk niet dat Verdoos dat woord kent. Maar Koninkrijkspelen, ken je dat? Ja, oké. Toen hadden we Suriname, de Antillen en Nederland. En mijn broer heeft heel veel gouden medailles gewonnen als atleet. En ik weet nog dat ik als kind moest fietsen en de stopwatch moest houden. En dan rende hij en dat moest ik allemaal doen. En met een fiets was er toen nog niet zoveel verkeer in Suriname. Dus dat kon je met gemak doen. Dus ja, en toen had je dus Koninkrijkspelen, wat allemaal eigenlijk verzorgd ook door Nederland. Want wij waren toen nog een kolonie van Nederland. Dus ik denk, we kunnen leren van andere landen. Kijken we, oké, hoe doen jullie het? Waarom gaan we het opnieuw uitvinden? Waarom gaan we weer een commissie dadelijk vormen? Ga spieken in andermans keukens. Vraag om hun adviezen. Mensen zijn bereid om die adviezen te geven. Voor mij behoorde u, zegt meneer Oldenstam, behoorde u ook bij de selectie. U heeft Suriname ook heel goed vertegenwoordigd. Thank you, thank you, thank you, thank you. En ook het bedrijf Razonic goed vertegenwoordigd. Want dankzij hun bijdrage ook dat ik kon gaan.
We moeten, en ik zei ook al net, ook Torarica ondersteunt de kinderen Oldenstam ook altijd. Ja, ik dank je wel. Ik wilde het meemaken en ik moet Françoise bedanken uit Rotterdam. Ik zei van, ik had zo graag meegewild. Dus toen ging ik even hier kijken van, weet je wat, laat me het gaan doen. Hoeveel kost het? Nou, ik denk eventjes naar Sint Lucia. Nou, misschien een $300, $400 ook. Viel stijl achterover. €1000. Oh my god, dat gaat me niet lukken. En zij zegt, Gloria, ik stort 200. Een andere mevrouw zegt, ik stort 100. Ga gewoon vragen, doen. En ik heb zelf €200 gestort van mijn eigen zak. En het is gelukt. Rasonic heeft ook een bijdrage geleverd. Waardoor, en toen werd ik in een keer gebeld door de mensen van, van de agency. Hoe noemen ze dat? Ach, van de travel agents. Die zeiden van, hey, we hebben een goedkopere ticket. Is nu €850. Yes! Toen kwam ik hier en toen was dus de bijdrage dan van $100 van het bedrijf. Bam, 750. Nou mensen, dat klets je niet meer. Via een vriendin heb ik een leuke plek gevonden bij een echtpaar in huis. Overal brachten ze me naartoe. Super. Dat was gewoon geweldig. Cameraman daar gefixt. In eerste instantie ging dat niet helemaal super. Maar de tweede dag en de derde dag ging dat beter. En we hebben Apinti gezien bij aankomst en ik heb zoveel mogelijk natuurlijk verslagen wat er was. En we mochten allemaal mee naar Sint Lucia en Barbados. Dank aan, ook aan, nogmaals aan Rasonic TV die me die gelegenheid heeft geboden om te kunnen gaan. Ze hebben niet gezegd, nee mevrouw Botsen, wat is dit nou? Je moet hier gewoon zijn. Is nice, hebben ze ook. Dat is ook support. Dat is ook een sponsor die me die ruimte heeft gegeven. Dus thank you again. En iemand zegt, mevrouw, oh dat was ik denk de moeder is van Ryan. Denk ik, geweldig leuk, u bent meegegaan. Wij konden alles volgen op afstand. Thank you, graag gedaan. Dat is denk ik de moeder van Ryan Borger. Die vrij timid, vrij verlegen, maar ook duidelijk aanwezig was. Ook samen heeft meegedaan met de estafette. Ik ben blij dat jullie allemaal hebben kunnen meemaken. Sandra zegt, Gloria, jouw bijdrage was geweldig. Dankzij jou kon de Biggie Travas de familie genieten van deze spelen. Belt was af en toe niet goed, maar dat is je vergeven. Dat is onmacht. Volgende keer neem ik Verdous mee. Verdous, je hoort het. Volgende keer ga jij mee. Dan kan het helemaal, daar hoef ik me nergens over druk. Ja, de moeder van Ryan. Ook gefeliciteerd. Het was geweldig om mee te gaan. En ik wil de boys en de girls voor volgende week een leuk dagje uitbrengen. Dus houd alvast in de gaten, mevrouw Borger. Misschien ga ik via Sergio kijken van meneer Oldenstam om te kijken naar nummers van, en anders via mevrouw Rut, om iets leuks te gaan doen. Dit moeten we afsluiten. En dan is er iets moois wat ze ook vandaag gaan afsluiten. En dat was net even snel in beeld, maar we gaan het nu even zien. Ze zijn allemaal vandaag uitgenodigd te komen bij de president. Ze worden verwacht om 2:15. En ze gaan, ze gaan worden bedankt, denk ik. En aandacht aan ze wordt besteed. De pers is er niet bij, maar gaat ervan uit dat CDS er natuurlijk is. En dan zullen wij die beelden achteraf zien. Het staat heel duidelijk dat alleen zwemmers mogen en de 6 begeleiders, dus die... Niemand mag er meer bij. Ik had gehoopt dat ik stiekem kon sneaken naar binnen. Maar helaas staat het heel duidelijk. De uitnodiging alleen voor de 27 geselecteerde zwemmers en voor de 6 begeleiders. Nou, misschien moeten ze me gauw erin sneaken. Er waren 7 begeleiders! Maar goed, het is netjes dat de president dat doet. We hadden het al gehoord in Sint Lucia. Dat waarschijnlijk... Ze zouden worden ontvangen door de president. Ze gaan een fotomoment. Ik denk dat het belangrijk is ook voor zulke jonge sporters. Zoals een Sean, zoals een Ryan, zoals een Joel, zoals een Jairo, Akela. De jongeman Ed Nel, de broeders Oldenstam. Dipo Cromo, Evan. Dat ze hun waardering ook krijgen. Want ze hebben ons land vertegenwoordigd. Hè? Ze stonden daar niet als Ryan Borger en als Jairo Oldenstam. Ze stonden daar als de vertegenwoordigers van Suriname. En op basis daarvan is dit alleen maar goed dat de president... en ik hoop niet dat het... Oké, er staat gescheduled dat hij 10 minuten praat. Want ja, ik zijn jonge kinderen,
niet een heel verhaal houden, gewoon even simpel. En alle inverteers aan de president moest doen. Maar anyways, en dan krijgen ze een hapje en een drankje. En de president vertrekt dan om 3:30 weer. En dan om 4:00 is het afgelopen. Het zijn gesloten schoenen en je moet dit en dit meenemen. Ik ga proberen om daar te zijn. En ik denk dat ik moet gaan proberen om ook een kleine cam te gaan kopen, hoor, Verdous. Want met mijn telefoon wordt het gegeven moment een beetje last. Ik moet zo'n klein dingetje hebben om te gaan filmen. Wij gaan het niet zien, Nancy. Wat ik ook jammer vind, dat is ook de moeder van Joshua Bustropan, klopt dat? Zeg ik het goed, Nancy? Voor mij heet hij Joshua. Mooie naam is voor mij is het Joshua. De ouders niet mee mogen, dat vind ik jammer. Het is ook een mooi moment voor de ouders om daar te zijn dat hun kind wordt ontvangen door het staatshoofd. Ja, dat gebeurt toch niet elke dag? Dat is zeker netjes, zegt, ja, jammer dat ik niet mee kan, zegt de moeder van Joshua. Want anders, ja, dan hadden ze het ook kunnen zien. Hè? Ze zullen het achteraf laten zien, gelooft u mij. Het zal echt gefilmd worden door CDS. Dat is zeker netjes, zegt Sandra, dat ze worden ontvangen door de president. En het hoort er ook bij. Ik zou het raar vinden als dat niet het geval is. Ik ga proberen te zorgen dat de DNA-voorzitter, die een goede vriend van mij is, of hij ze ook wil ontvangen in DNA. Daar ga ik eventjes voor zorgen. Dat had al lang moeten doen, sorry. Yes, thank you, Gloria Diaspora. Enjoy the swim match. Awesome. Ook Jeanette, jou bedankt. Ook vanuit Amerika. Jeanette Emmanuel, die is een supporter, een sponsor van mij, ongekend. En ze heeft mij, ik weet niet of ik het mag zeggen, Jeanette, maar Jeanette heeft me een mooi bedrag gegeven, zodat ik daar ook kon eten, zodat ik daar ook de mensen bij wie ik heb gelogeerd kon betalen, zodat ik de cameraman kon betalen. En ik was in Barbados en ik heb daar echt, ik zal u vertellen, eventjes als een VIP gedaan en ik ben lekker gaan uiteten. Dankjewel, Jeanette. Really appreciate it. Really, really, really. Gerda, Olivier, het allemaal gefeliciteerd. De moeder van Onensi is ook eens een tante, een trotse tante. Maar hij heet toch Joshua, toch? Bustropan, Sariman, Graven, Beweetjes, Janssen, Wartim, allemaal zijn daar. En heel gefeliciteerd ze nogmaals. Nee, ze mogen niet. Rinja zegt, de president wil me niet zien. Hij doet niet de uitnodigingen versturen, hoor. Dus dat is, anders gaan we alles leggen bij Chan. Alsof Chan zegt, die wil ik niet erbij. Nee, dat is, de uitnodiging wordt geregeld door zijn mensen. Ja, Joshua, oké, okay, goed geregeld. Goed onthouden. Oké. Okay. Oh, in Nederland laten ze ook geen ouders toe. Als ze worden ontvangen door koning Alexander. Maar het is een kleine groep toch. Oké, dan snap ik het. Oké. Okay. Dankjewel, Jeanette. You keep up the good work too. Dus mensen, dat was een zeer, zeer, zeer fijne ervaring. Een paar ouders die daar waren, we zeggen, mevrouw Bortse. Nee, sorry, niet. Ja, misschien kunt u volgend jaar weer mee naar de Goodwill Games. Volgend jaar word ik 65. En thank you for the good service van Razonic Travel. Moet ik zeggen, ik kon ze iedere keer bereiken vanuit daar. Van, hoe laat moet ik daar zijn? En alles was netjes geregeld. Thank you. Wanneer je met professionele mensen werkt, dat is fijn. Net zoals Verdous. Ik wilde wat zeggen. Wat zei ik? Met mijn oren. Ik weet niet meer wat ik zei. Maar niet meer. Het was in elk geval goed. Volgend jaar word ik 65 op 18 april. En 18 april is volgend jaar ook weer Pasen. En dan is er Karefta. En dat is in Trinidad. Dus ik begin alvast te kijken naar ons. We gaan met een team. Als ik er nog ben. Als ze me hier nog hebben gehouden bij Rossonic. Of ze me niet hebben weggejaagd. Mevrouw Bortse, nee, u gaat nu een beetje te ver. Maar het zou leuk zijn als we kunnen gaan. 65 jaar. 65 jaar korting. En dan kunnen we gaan naar Trinidad. En dan gaan we met onze eigen filmploeg. Dan gaan we het verslaan. Misschien gaan natuurlijk nu meer mensen. Andere media. Die zeggen van, hé, dat is wel interessant om te doen. Maar volgend jaar is Karefta. Zeg ik het goed, Nancy? En zeg ik het goed, meneer Oldenstam? Sergio, volgens mij is het goed. En dan word ik word 65. Ja, ik kan natuurlijk gaan naar mijn kinderen. Kan. Ik kan op een cruise gaan. Kan. Maar dat is ook wel leuk. Doe wat je leuk vindt, ja? Maar we gaan het zien. Maar het is al in april. Trouwens, ook in december
Nancy en mevrouw, mevrouw Borger, correct me if I'm wrong. In december is er weer een meetmoment in Trinidad. Volgens mij. In Trinidad is er ook... Karifta. Dankjewel Nancy. Het is Karifta. Ik heb er nooit van gehoord hoor. Mensen zeggen tegen me, ze beginnen voor me te sparen. Yay! Is één maand voor de verkiezing. Oh, dat wordt... Dus ik kan ook niet weg. Ik kan ook niet weg. Nee, nee, zo'n maand voor de verkiezing. Nee, is het veel te spannend. Oké, okay. En in augustus weer... Oh ja. Eerst Karifta in april. Nou, dat wordt lastig, zegt mijn collega net. Het is een maand voor de verkiezingen. En dit wordt natuurlijk een spannende verkiezing. Dus waarschijnlijk wordt het wat lastig voor hem. Maar misschien kan ik sneaken 3 dagen. Misschien kunnen we 3 dagen sneaken. Misschien. En in augustus is het in de Bahama's. Nou heb ik heel... ik heb met een paar mensen van de Bahama's gesproken. Ik heb wat telefoonnummers uitgewisseld. En... die zeggen, jullie moeten komen, dan ik wil ook naar de Bahama's, maar goed. Dat was dus gezegd hebben, ik vond ook nodig om naast het verdrietig bericht, dat ook hoort bij het leven, hè? Dat is het leven, je hebt verdriet en je hebt vreugde. Vertellen over onze jongens, de jongens van 27 jonge zwemmers. Ik zeg onze jongens, maar ik bedoel natuurlijk ook de meisjes. Die zich keurig hebben gedragen, die liepen met zware rugtassen, zo kleintjes. Het was schattig om te zien, maar op een gegeven moment... mag ik het vertellen? Nee, het heet geen Karifesta. Karifesta is iets anders. Karifta is het zwemmen. In oktober waarschijnlijk ga ik weer naar Barbados, mensen, voor de Food Festival. Ik begin ook voor me te sparen. Maar, oh shit, misschien ben ik het weer kwijt. Maar in elk geval, we hopen dat onze jongens nog meer resultaten zullen boeken. We volgen het op de voet. Het is mooi om zulke jonge talenten te zien ook, die echt gedisciplineerd zijn. Oh ja, dat zeg ik. En op een gegeven moment waren we de zondagavond na de wedstrijden, was er een galaavond. Oké, okay, ik heb een kaart gekocht, je moest kaarten kopen. De zwemmers natuurlijk, die waren allemaal daar. Dus het was mooi. En we kwamen binnen en het was een prachtig hotel, mensen, kinderen. Onvoorstelbaar. Hé, nee, dat was echt niet normaal. Niet normaal. Ik heb niet gefilmd toen. Maar anyways, daar aangekomen waren er niet voldoende zitplaatsen. En de coaches konden niet zitten bij de kinderen. Je moest maar overal verspreid zitten. Dus de coaches gaven aan, nee, kunnen we bij onze kinderen zitten? Dat is natuurlijk wat je beter moet regelen. Had daar een bord gezet, Suriname, daar een bordje gezet op een tafel, Barbados en Bahama's en oké. En het was al die hele... Het eten was te laat, vaak voor de sporters. De bedden waren toen ze aankwamen, de kamers waren niet in orde. Dus het was ook niet... ook zwaar voor de zwemmers. En toen die avond kwam, zou om 7:00 beginnen. En om 7:45 was het nog niet begonnen. Er waren geen plek die... En er waren de kleintjes, die waren gewoon aan het slapen. Die hadden honger, waren moe. Dus jij zei, oké, weet je, wat is hier aan de hand? Waar moeten we gaan zitten? En toen zijn we gaan praten met de organisatie. En toen werd in één keer op het podium, en dat was iets waar ik ook achter stond, wat daarna is gebeurd, ging die mevrouw van de organisatie op het podium zeggen en zeggen, alle zwemmers van Sint Lucia opstaan en even tegen de muur gaan staan. Dus wij kijken, wat gebeurt er dan? Hè? Misschien gaan ze iets doen. Want het was een bonte avond. Dus ook Suriname had zich voorbereid om een optreden te doen. Die wij gaan laten zien overigens. Ook al is het niet daar geweest. Maar goed. Dus die zwemmers, die 40 ongeveer man, stonden allemaal op en gingen tegen de muur staan. En toen zag zij daar op het podium, oké, Suriname, jullie kunnen gaan zitten. Nou, toen waren wij zoiets van, wat? Wij hebben helemaal niet... Ik zeg wij even voor het gemak hoor mensen. Ik zit niet in de organisatie van... Goodwill, laten we even duidelijk zijn, niet van Suriname. Maar in elk geval wij, ik voelde me erbij. Niemand van Suriname heeft gevraagd om de zwemmers van Sint Lucia te laten opstaan. Die horen er net zo goed bij. Ook zij hebben 3 dagen keihard gezwommen. Ook zij zijn moe. Ook zij hebben honger. En toen heeft de leiding besloten, dit is echt de druppel. Nu laat je ons heel een slechte naam krijgen, alsof wij hebben gezegd de jongens moeten opstaan. Wij gaan weg. Dus de leiding heeft de jongens gezegd, kom, we gaan.
Ik ben ook meegelopen. Ouders zijn ook meegelopen. Want wat ga ik daar blijven zitten? Ik ben met Suriname, team Suriname. En we zijn allemaal weggegaan. Het was nog een heel gedoe. Dat was niet zo'n leuke afsluiting. Maar we zijn, toen heb ik gezegd, weet je, ik support $100. We gaan eten met ze, ergens. En dat hebben we dan gedaan. En dus Jeanette, mensen die hebben gesupport, jullie geld is daar dan ook op gegaan. Dat was dus minder. En, maar je laat je op een gegeven moment, moet je niet laten, zo laten wegzetten. Al bij al iets positiefs hebben we gedaan. 39 medailles, 27 zwemmers die vandaag door de president worden ontvangen. Oké, ik ga er even uit met een andere, met een pokoe. Dit was iets moois nogmaals. En we gaan de boys blijven volgen. Ik wil graag, ik ga ook aan, aan meneer Oldenstam vragen. Oké, nu zegt Suriname, staat al. Dat heeft het erg gemaakt, klopt. We zaten al, alleen de coaches zaten niet. Dat heeft het erg gemaakt toen het werd gezegd dat Suriname, toen gezegd werd, nee niet Suriname, Suriname moest opstaan en naar voren komen. Met andere woorden, jullie zijn die zeurpieten, komen jullie maar hier. En de zwemmers stonden dan aan de kant van Sint Lucia. Dat was echt niet tof. Nee. En we hebben aangezien, nee, dat gaan we niet doen. Oké. Maar nogmaals, het was goed. Ik ben blij dat de president ze zal ontvangen vanmiddag. Ik vind het tof voor de kids. Ze gaan netjes gekleed. Dus jongens, Colbert aan, nice shoes of nice gympies. Mooie lange broek, mooi overhemd. Go, citatori. Laat de kinderen mooi gekleed gaan. En ook de meisjes natuurlijk als prinsesjes gekleed. Oké, we gaan even uit en we zijn zo weer terug. तेरे गीतों की झनकार झनकार तेरे संग में अंगारों पर जाने को तैयार
Sergio. Sorry. Oh. Is zij Hindustaanse zangeres? Oh, ze is wel van Hindustaanse afkomst. Mix. Mooi gezongen, hè? Mooi, mooi. Beide zingen goed, inderdaad. Ja, dat is de zingende dokter, onze minister van Volksgezondheid, die ook zingt en kan zingen. Goed, we gaan zo eventjes bellen met, let me see, if he is ready. We gaan even bellen met iemand die we lang niet in ons programma hebben gehad, maar hij komt binnenkort weer eventjes. Let me see. Kan je zo meteen even een foto van mij maken? Ik heb het nodig voor straks. Let me see. Oké, mensen, we gaan zo meteen even bellen met een gast die we vaker in ons programma hebben gehad. Ik kijk of hij opneemt. Let me see. We gaan hem horen, want het is iets, volgens mij de eerste keer dat ook in Suriname is georganiseerd. Dat in het kader is van local content, waar ik zeg van ja, super, super, super. Oké, hij neemt nog niet op. Hebben we nog een nummer om te laten zien, horen? Dan ga ik hem weer... De ene van Esau van Zuid-Zuidwest. Is dat weer lastig? Dan ga ik hem nu zomaar weggeven. Oh nee, hij heeft al opgenomen. Sorry, hij heeft al opgenomen. Goedemorgen. Ik ga je zo even een uitzending gooien. Kijken of ik je kan horen. 1, 2, 3. Ja. Ja. Oké. Okay. Goedemorgen. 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 Goedemorgen, Orlando Ollenberg. Hoe gaat het ermee? Heel goed, heel goed. Geweldig. Dankjewel dat je even tijd hebt gemaakt. Oh, ik hoor er van bij een Zoom hier. Een tijd heb vrijgemaakt om even te woord te staan. Even wordt een en ander technisch geregeld. Ik sprak met jou, want Orlando en ik zijn ook nog gewoon vrienden van elkaar. We spreken elkaar regelmatig. Ja. En je vertelde mij over een masterclass. En ik denk, maar Orlando, hier weten wij niks over. Daar moeten we toch aandacht aan besteden? Ik was natuurlijk er niet. Ik ben er pas gekomen woensdag. En natuurlijk ook het overlijden van oma is er tussenin. Maar vertel, er is een masterclass van en voor en give me something. Ja, oké. Okay. Ja, we hebben het niet breed uitgemeten in de media. Omdat niet alles wat we doen, zetten we zo in de media. Maar het gaat erom dat als we kijken naar Suriname, dan is het belangrijk dat we de sector, en het bijzonder vanuit de energy chamber, de zonne-energie sector, verder versterken. Omdat als we kijken naar de grote projecten die zijn uitgevoerd, de grote zonne-energieprojecten die zijn uitgevoerd, die zijn meer uitgevoerd door buitenlandse bedrijven. Dus wij willen de Surinaamse bedrijven verder versterken om een groter aandeel te hebben in het geheel. In dat kader hebben wij een masterclass georganiseerd samen met PIM. PIM bestaat uit is een organisatie uit Nederland die bestaat uit experts. Op verschillende gebieden. Ze zijn al jaren actief ook in Suriname. Dus we hebben een masterclass opgesteld voor samen met PUM, samen met de EAS, dat is de Energieautoriteit in Suriname. De EBS doet daaraan ook mee, in die zin dat zij ook hun experts beschikbaar stellen om informatie te geven aan de doelgroep. Zodat we samen met elkaar, en ook de universiteit, laat me dit ook direct erbij vermelden, ook de Antwerpen Universiteit is betrokken bij dit project, zodat wij samen de private sector, de bedrijven kunnen gaan versterken in Suriname, zodat we meer zonne-energie kunnen implementeren. Aan de ene kant, als je kijkt nu op dit moment, zie je dat de kostprijs van elektriciteit fors omhoog is gegaan voor bedrijven. Voor bepaalde bedrijven is het haast onhoudbaar. Als we kijken nu dat zij de bedrijven nu als het ware de kostprijs moeten betalen zoals het berekend is voor een kilowattuur. En het is belangrijk dat we daarbij de voorzieningen treffen om die bedrijven ook tegemoet te komen. En in dat kader
Ja, dus de training, maar ook tegelijkertijd kijken we naar financieringsmogelijkheden voor bedrijven, zodat we middels groene financiering bedrijven, laat me zeggen, een eigen zonne-energiesysteem kunnen opzetten om te kopen met de hoge prijzen die ze nu moeten betalen voor elektriciteit. Dus dat is een beetje in een nutshell, het brede kader van de training. Ja, dus de training is een masterclass en je zegt ADEC heeft meegeholpen, EAS heeft meegeholpen, EBS heeft meegeholpen. En wat is dan de bedoeling om, om onze local content een beetje beter te... Het gaat om onze bedrijven van Suriname. De Surinaamse bedrijven, een beta-groep die heeft meegedaan, die meedoet. De meeste top elektriciteitsbedrijven, installatiebedrijven doen mee. Een AMS, een beta-groep, een Elgawa, zijn allemaal bedrijven die zich hebben ingeschreven. Massaal hebben ingeschreven, we hebben ongeveer 50 deelnemers. Wow. En de bedoeling is dat deze bedrijven, dat we dan een tweede traject met ze ingaan. Kijken wat de obstakels zijn voor implementatie van meer zonne-energie in Suriname. We zien een groei, we zien een vraag in Suriname, maar je hebt nog altijd de upfront costs die nog redelijk hoog zijn. Als je bedenkt dat voor een 5 kilowatt systeem kan je al tussen de $6,000 en $8,000 betalen. Dat is vrij hoog voor de kleine portemonnee. Maar voor nu richten we ons veelal op de bedrijven die nu geconfronteerd zijn geraakt met hele hoge prijzen. Om te kijken wat zijn de mogelijkheden dat er geld vrijkomt. Ik ga zelf ook gesprekken voeren met de overheid. Dat er meer geld vrijkomt dat ze kunnen investeren in zonne-energie. Ja, dus als ik het goed heb begrepen. Deze 50 personen die deelnemen, die zijn al werkers in het veld. Die komen vanuit verschillende bedrijven. Ja. Klopt dat? Ja. Ja? Oké. Okay. En dan worden ze opgeleid om zonne-energie specialisten te worden? Of hoe moet ik dat zeggen? Nee, de bedrijven zijn het al. En dan gaan we, die zit al in zonne-energie. Een beta-groep en AMS, noem maar op. Dus het zijn geen bedrijven die nu pas gaan deelnemen. Maar wat wij doen is het niveau verder verhogen. Bijzonder wanneer het gaat om de grote projecten die gedaan worden in Suriname. Je moet bedenken, we hebben ongeveer 200 dorpen. De overheid wil die 200 dorpen op zonne-energie zetten. De meeste grote projecten tot op dit moment zijn gegaan naar buitenlandse bedrijven. Mm-hmm. En dat is een beetje, dat we zeggen, voor mij een stukje verlies van dit stukje local content die je juist zou moeten stimuleren. De reden waarom de meeste projecten gaan naar buitenlandse bedrijven, omdat de voorwaarden dat uitvoering soms te hoog zijn. Er was gevraagd bij wijze van praten dat je in je portfolio 5 megawatt aan installatie moet hebben gedaan. We hebben maar 1 5 megawatt systeem gedaan in Suriname, dat is I Am Gold. Dus het is moeilijk voor Surinaamse bedrijven om een bepaalde portfolio op te bouwen. En de garanties die ook gevraagd worden soms, dat je misschien een miljoen of anderhalf miljoen moet hebben liggen op de bank. Dus het zijn allemaal zaken waar we moeten kijken om de barrières voor Surinaamse bedrijven die zich ook verder willen profileren, nationaal, internationaal, om te kijken hoe gaan we daarmee om ze nog meer te faciliteren. Oké, dat is eigenlijk een goed bedrijf. Jij zegt dus die overheid zou moeten faciliteren, zodat wij ook kunnen meedoen, want de eisen zijn hoog van waaraan je moet meedoen. En daardoor gaan we dus nu eigenlijk meer gespecialiseerde local werkers hebben, zeg maar, onze eigen mensen die ook kunnen deliveren wat die bedrijven vragen, de buitenlandse bedrijven met name. Ja. Ja, dus wat ik eigenlijk naartoe wil gaan, is dat we niet steeds als subcontractors zijn, maar als contractors. Daarom gaan we tijdens de masterclass praten we eigenlijk over een aantal high-level zaken. Ook een stukje praktijk, hoe het gewerkt, de do's en don'ts in de praktijk. Wij gaan ook vanuit die installatie van ADEC, universiteit, daar hebben ze 1,2 megawatt geïnstalleerd. Vermogen aan zonne-energie. Dan gaan we ook praktisch de gelegenheid hebben dat bedrijven zich daarin praktisch ook een beetje kunnen inwerken. Okay. Behalve daar heb je dat we ook praten over financing. Hoe finance je grote projecten of hoe kan je meedoen met grote projecten. En een paar praktische zaken die nodig zijn voor een stukje capaciteitsversterking van de bedrijven in Suriname.
Oké, en dat is, wanneer is die masterclass begonnen? Het is 20 augustus begonnen, het eindigt rond 13 september. Zo. En we gaan het beëindigen met een certificaat uit te rekenen. En worden wij daarvan daar uitgenodigd als media om dat te coveren? 1000%. Oké. Okay. Ja. Dus als ik het goed heb, het idee is gekomen van de Energy Chamber, waar jij de voorzitter van bent, CEO van bent? Ja, zo is het, ja. Omdat we dus vanuit het spectrum van energie kijken, we natuurlijk niet alleen naar olie en gas, daar zijn we ook hard mee bezig. Om in elk geval op dat gebied te kijken hoe wij Suriname kunnen richten naar een nationale visie, vooral wat betreft local content. Maar dan heb je ook de elektriciteitssector, waaronder hernieuwbare energie, waar wij ook onze aandacht aan moeten geven. Mm-hmm. Dus van nu is het de beurt aan zonne-energie. Ja, en dus eigenlijk wat de Suriname Energy Chamber met deze masterclass beoogt, is om ervoor te zorgen dat wij ook zelf onze eigen mensen hebben die we kunnen inzetten. Want je zegt, wij zijn nu als subcontractor, maar je wil contractor zijn. Wat is een subcontractor? Misschien kan je het, ik weet niet meer. Een subcontractor moet je zo zien. Ik ga je een paar voorbeelden geven. Graag. We hebben een aantal grote projecten uitgevoerd. We hebben een project uitgevoerd in Nikeri en... We hebben 2 megawatt opgezet in IMGOT heeft in 2013 een heel groot project gedaan, 5 megawatt. We hebben in het binnenland, bij wijze van praten, nu Atchoni gezet op zonne-energie. We hebben Pikisili gezet op zonne-energie, 500 om 250 kilowatt. Al die projecten zijn uitgevoerd door buitenlandse bedrijven, allemaal. Oh. En wat ik dus de Surinaamse bedrijven die eigenlijk de uitvoering doen, aha, die zijn dan als subcontractor aangenomen. Ah. Maar wij, de Surinaamse bedrijven doen alles. Begrijp je? Oké, bij Hydro Power China bijvoorbeeld gaan ze een aantal bijvoorbeeld mensen laten komen uit het buitenland. Maar at the end of the game, de hele uitvoering ligt bij de Surinamers. Daarom zeg ik, waarom moeten we die subcontractors zijn terwijl we contractors zullen zijn, kunnen zijn? Dus dan moeten we het niveau gaan opkrikken. Dat is 1. 2. De bedrijven de nodige ondersteuning geven, wat capaciteitsversterking. Maar aan de andere kant moeten wij ook samen met de overheid en samen met de IDB, samen met andere organisaties, CDB, etc. gaan kijken van hoe kunnen wij Surinaamse bedrijven faciliteren. Ja. Dat zij mee kunnen doen met de projecten die wij willen doen. Omdat uiteindelijk, wanneer dat ding geserviced moet worden, wanneer dat ding onderhouden moet worden, ja, moet je Surinaamse bedrijven hebben en je moet die local content stimuleren. Je moet investeren in je eigen mensen. Ja. Dat moet gewoon. En de rol van de overheid is in deze erg belangrijk? Ja, natuurlijk. Je weet, ik werk altijd vanuit de public-private partnership, toch? Ik werk altijd met de overheid. Ik heb werk met de EBS, ik werk met de EAS, ik werk met het ministerie van NH. Iedereen. Je moet werken met die overheid. Wil je een gebalanceerd, geïntegreerde wijze werken? Geen snap-hap hier, daar een beetje, maar samen. Ja, inderdaad, want dan alleen kom je verder. De masterclass is eigenlijk bijna een hele maand. En hoeveel keer zitten ze er? Is het 1 zaterdag, 2 keer in de week? Voor de eerste masterclass hebben we 7 modules. De komende week worden 2 praktijkmodules. Daarvoor ben je ook uitgenodigd. Okay. Om te kijken hoe het aan toe gaat. Maar we hebben komende week 2 praktijkmodules. Waarbij Raymond Renfrum, een van de mannen die zich hier veel bezig houdt met zonne-energieprojecten in Suriname, de installatievoorwaarden verder gaat bespreken. De EBS stuurt ook iemand om, zodat er one-on-one contact kan zijn. Maar soms hebben de bedrijven ook. Je wil eigenlijk de bedrijven als de EBS dichter bij het volk brengen, dichter bij de bedrijven brengen. En dit soort zaken helpen dat die man niet steeds op kantoor hoeft te gaan, maar dat hij rechtstreeks de persoon die verantwoordelijk is bij de EBS kan ontmoeten. Dat we relaties kunnen opbouwen, dat we kunnen aangeven van wat zijn de dingen waarop we stuiten, zodat we gezamenlijk de problemen kunnen oplossen. Dat is het
een van de doelen die wij proberen met deze praktijkoplossingen, waarbij we de juiste stakeholders aan tafel brengen om samen verder te gaan. Want dat is eigenlijk ook het doel, hè, van SEC, is de Suriname Energy Chamber, is die samenwerking tussen de verschillende mensen, bedrijven, met de overheid, want dan alleen sta je sterk, denk ik, wanneer je het samen doet. Ja, en het mooie daarvan is ook dat, bij wijze van praten, wanneer die CEO's bij elkaar komen, dan merk je een stukje lekkere synergie. Geen geweldig, weet je, we hoeven elkaar niet constant te competen, omdat er genoeg werk is voor ieder. Toch? Alleen als ik praat over dat we oil en gas sector gaan ontwikkelen en dat wij ons opmaken als chamber, trouwens laat me dit direct erbij vermelden, want we hebben nu een historisch feit dat Suriname via de EBS de eerste groene certificaten op de markt heeft gebracht. Dat is ook verschillen in het internationaal nieuws. Oh ja? Ik moet misschien... Ja. Standard & Poor heeft het gepubliceerd. Nou, hoe bescheiden. Ik ga eerlijk zeggen, er gebeurt veel, maar ik red niet steeds naar de media. Ik wil gewoon doen. Ik wil dingen, weet je, laat maar zeggen, hoe moet ik het zeggen? Ze laten die speak voor themselves. Exactly, laten dingen zelf spreken voor zichzelf, weet je. Ja. Ik hoef niet iedere keer in de media te rennen en te zeggen, ik heb dit gedaan, ik heb dat gedaan. Nee. Weet je, ik heb zo gedaan. Weet je, ik zeg, laat de daden spreken voor zichzelf. Ik ben een beetje moe van al dat gepraat. Ik wil dingen zien dat dingen gedaan worden en daar hou ik van mee bezig. Ja, en wat is er dus? Suriname heeft een certificaat gehad, want dat is echt heel snel. Ja, Suriname, de eerste certificaten zijn uitgegeven. We zijn het eerste land in het Caribisch gebied die groene certificaten kan uitgeven. De EBS, moet ik eerlijk zeggen, heeft heel flink direct meegewerkt om de eerste certificaat. We hebben 2 systemen gecertificeerd in Suriname. De Chamber, natuurlijk, wij zijn de local issuer, de eerste local issuer in het Caribisch gebied. Wij hebben dus 2 systemen gecertificeerd. Nu hebben wij dus het 2 megawatt van Nikkeri gecertificeerd, zodat het werkt zo, om het even gewoon uit te leggen hoe het werkt. Precies zoals je hebt carbon credits. Ja. Een carbon credit is eigenlijk voor elke ton CO2 die bomen van ons vasthouden. Elke ton is 1 credit. In Suriname hebben we ongeveer, de bomen houden ongeveer 20 tot 30 miljoen credits, ton CO2 vast. Wow. Dus het is 20 tot 30 miljoen credits. En die credits probeert de overheid nu internationaal te verkopen. Wat wij hebben geïntroduceerd is wat we noemen renewable energy certificaten. Die werken ongeveer als de carbon credits. Oké. Okay. En hoe werkt het? Elke megawattuur hernieuwbare stroom die je opwekt is 1 certificaat. In Suriname hebben we met de dam en met zonne-energie, alles wat we erbij hebben, hebben we ongeveer 900.000 tot 1 miljoen megawattuur die we opwekken elk jaar, afhankelijk van periode, seizoenen, etc. Die 900 tot 1 miljoen megawattuur stroom die we opwekken, is in totaal 900 tot 1 miljoen certificaten. En die certificaten kopen bedrijven nationaal en internationaal op. Het heeft een waarde van ongeveer 2 tot 3 miljoen US dollar, die elk jaar in het laadje kan komen, gewoon omdat wij ons laten certificeren. En wow. Er zijn nationale bedrijven en internationale bedrijven die dat willen opkomen. Dat geld kunnen we stoppen. En dat is mijn voorstel. Ook naar de regering toe, ook naar Staats, Olie, EBS toe. Laten we dat geld stoppen in een fonds om die groene industrie van ons te ontwikkelen. We hoeven niet altijd als bedelaars, laat me zeggen bedelaars, hoeven niet altijd geld te vragen. Nee. En we hebben onze eigen mogelijkheden. Laten we daarvan gebruik maken. En daarvoor zet ik me in. En ik moet eerlijk zeggen, ik krijg wel de support van alle kanten. Zowel van het bedrijfsleven, zowel van de overheid. Dat is mooi. En dit is vanuit de Chamber, de Suriname Energy Chamber. Is dit een initiatief geweest? Wij gaan renewable groene certificaten uitdelen. Verkopen, is dat wat? Of geven? Ja, eigenlijk wij verkopen niet. Wat wij doen, wij zorgen ervoor dat wij als autoriteit, issuers,
issuer, kan je zeggen, zorgen wij ervoor dat wij de bedrijven zoals Staatsolie nu, met de dam en EBS met de zonne-energiesystemen, dat we ze begeleiden om die certificaten op de markt te brengen. Mm-hmm. En als die certificaten eenmaal op de markt zijn, dan zijn er bedrijven die ze willen kopen. Okay. Dus dat is onze taak. Wij zorgen eigenlijk dat wij de spel verdienen. Ja, en dat verdient dus ook weer geld, is inkomsten weer voor het land. Dat is eigenlijk ook een vorm van productie, toch? Het is een het is niet alleen een vorm van productie. En het is ook een manier om aan te geven internationaal dat je werkt aan de vergroening van je economie. Men noemt het scope 2. Wat je wil hebben, kijk, er zijn zoveel fondsen daarbuiten die geld willen geven, maar je moet toch een tool hebben, ja, waarbij je aantoonbaar, meetbaar kan tonen, ja, dit is wat ik doe. En groene certificaten uitgeven is iets dat je heel, laat maar zeggen, dat aantoonbaar maakt wat je doet op het gebied van vergroening, op het gebied van wat we noemen low carbon economy. Weet je? En het brengt geld in het laadje. Het geeft je een bepaalde status. Je ziet dat Standard & Poor's International dit direct heeft gepubliceerd. Zijn dingen als die Suriname positief op de kaart brengen. En dat soort dingen wil ik me echt bezighouden. Dat we ervoor zorg dragen dat we in de komende periode, jaren die komen, dat we positief op de kaart komen. En dat we ervoor zorg dragen dat we het groenste land blijven ter wereld. Zoals iedere keer gezegd wordt. Inderdaad, zoals iedere keer gezegd wordt. Oké, 13 september is de laatste cursus, class. En is, er, ja, is dit de eerste keer dat we in Suriname dit organiseren, zo'n masterclass? Nou, ik denk dat er meerdere masterclasses zijn geweest op verschillende gebieden. Maar ik denk op het gebied van zonne-energie exactly, en de wezen van zonne-energie, ja. Waarop we het hebben aangepakt, is het de eerste keer. En is het de eerste keer omdat wij eigenlijk de bedrijven die moeten zorgen voor, weet je, dat de economie groeit, die erbij betrokken hebben. Toch? Ja. En dat historisch, nou niet direct historisch, omdat ik het eerder al gedaan had in 2014, had ik alle zonne-energiebedrijven bij elkaar gebracht en dan hadden ze aangegeven, laten we samenwerken. Ze waren nog niet op dat niveau, dus heb ik het maar losgelaten voor dat moment. Maar ik zie dat de Surinaamse bedrijven nu op het niveau komen om te kijken van, hey, we zijn geen concurrenten van elkaar. We kunnen samen groeien. Het was zo mooi voor me bij de uitgifte van, en dat hebben de bedrijven ook gezegd, bij de uitgifte van die Energy Guide. Ja. Dan was het een van de mooie dingen bij de uitgifte van de Energy Guide. Is dat je een aantal CEO's daar had van bedrijven, maar ook in de zonne-energie of elektriciteitssector. En die mannen konden zo makkelijk met elkaar schakelen. Ja. Weet je, ze konden ook makkelijk schakelen met de EBS. Top directie, die tenminste één directeur die daar aanwezig was, Robert Pancham, die is. Meestal maakt hij altijd de moeite om vanuit de directie aanwezig te zijn. Dus dit zijn mooie dingen waar we invulling aan moeten geven, zodat wij het land, laat me zeggen op het gebied van hernieuwbare energie en ook op elk ander gebied vooruit kunnen brengen. Geweldig. Ik verwacht dat je binnenkort weer even komt naar de studio met je Energy Guide. Het is ook historisch dat we dat hebben in Suriname. Ja. Ik heb een vraag van een kijker. Sandra Nipte vraagt zich af. Ze zegt, vindt Orlando dat er vooruitgang wordt geboekt wat mindset van de samenleving over de oil en gas gebeuren? Is er vooruitgang? En, want men praat vaak zo negatief over wat is. Sorry. Ja, er moet meer gebeuren. Er moet meer gebeuren. Er gebeurt veel, maar veel van wat er gebeurt is niet zichtbaar voor het publiek, is niet zichtbaar voor de mensen die de Suriname, de doorsnee Suriname. Natuurlijk, als chamber moet je prioriteiten stellen. Je wil veel doen, maar je kan niet alles doen. Je hebt ook je financiële beperkingen. Je hebt ook je tijdsbeperkingen. Maar sowieso, als ik die vraag mag beantwoorden, als ik een beetje kan aanvoelen wat zij zegt. Nee, zij zegt de vooruitgang in de mindset van de Surinamers. Zie je dat er een vooruitgang komt in onze mindset? Of hebben we nog steeds hetzelfde van, weet je, de overheid moet alles doen en wij zitten?
Is er een vooruitgang? Zie je dat? Nee. Ja, dus kijk, sowieso zijn de Surinaamse bedrijven hebben niet die mindset van de overheid moet alles doen. Bepaalde bedrijven, als je kijkt naar een Kersten, als je kijkt naar een Fernandes, als je kijkt naar al die grote bedrijven, Kuldipsie, et cetera. Die mannen, ja, ze spelen hun rol. Begrijpen, ze zien die markt en ze spelen erop in. Dus sowieso zeg ik dat die Surinaamse bedrijven die aan top zijn, een mindset van groot hebben. Daarom staan wij, laten we zeggen, boven Guyana of Standerwijk. Ik weet niet of we nog staan, maar Standerwijk denk ik zeker wel. Wat betreft bepaalde bedrijfsvoeringen boven dat van Guyana. Omdat wij een Suriko hebben gehad die ons een bepaalde mindset heeft gegeven. Weet je, ook ervoor zorg gedragen heeft dat er een bepaalde mindset is qua local content. Dat die Suriko een goede job gedaan. I am Gold Roosevelt Gold, maar is erbij gekomen. De bedrijven als SEMC en een aantal bedrijven die kunnen meedoen en die hebben een bepaalde mindset. Je ziet ook die reclame, je ziet ook die uitbreiding die aanwezig is. Wat we niet hebben, en daar is waarvoor wij ons inzetten, of ik maar althans, of wij ons als Kimber inzetten, is dat die mindset van die topgroep doorsijpelt naar beneden. Dat betekent dat je die groep die daar beneden valt, die tweede of derde groep die daar beneden valt, ook dezelfde mindset moet geven. En daar geloof ik dat er heel veel huiswerk is toch? Want wil je dat die economie groeit in zijn totaliteit, moet je niet alleen die topgroep nemen. Je moet het door laten zijpelen naar wat wij noemen de MSME, small, medium en micro enterprises. Die bedrijven moet je meenemen. Maar daarvoor, dat moet je doen vanuit een stukje beleid, vanuit een stukje programma. Ik heb laatst gezegd, recent bij To The Point gezegd, dat is wanneer we kijken naar de regering en een aantal dingen verwachten van de regering. Is mijn vraag altijd ook naar de ASFA, naar de VSB, naar KKF. Wij als private sector werken we samen. Want als wij niet samenwerken, hoe kunnen wij verwachten dat we een stem gaan kunnen vormen naar die overheid toe? Dus een van de dingen waar ik me bijzonder voor inzet, ik moet eerlijk zeggen, ik heb met ASFA een goede relatie met de heer Bilker, VSB, daar ben ik bezig op te bouwen. Weet je, wat we moeten doen vanuit die private sector, willen we een mindshift hebben, willen we ons goed voorbereiden op die oil en gas sector die zich sowieso gaat ontwikkelen, als we er klaar zijn of niet. Die FID, kan ik je zeggen, komt een van dit jaar, toch het schip wordt nu al gebouwd, contracten zijn al uit, dus het gaat sowieso komen, maar wat wij moeten doen als private sector, daar praat ik over de ASFA, de VSB, de SBF en noem maar op, bij al die organisaties, is dat wij aan tafel gaan zitten en met elkaar bespreken wie gaat wat doen, wie is sterk waarin en dat we samenwerken om die ontwikkeling op gang te brengen. Die mindset hebben we nog niet. Nee, en dat is jammer. Zoals jij zegt, al die bedrijven, VSB, ASFA, SECE, whatever, kom bij elkaar en maak die vuist en dan kan je samen gaan werken. We moeten samen op. Volgende week hoop ik je in de studio te zien. Kijken wanneer het jouw schema is natuurlijk. En zoals je zegt, we gaan binnenkort krijgen we tussen, zeg je, de media ga je uitnodigen voor, je zei net, niet alleen voor 13. Ja, dus de media gaan we uitnodigen voor de afsluiting van de certificaten, de masterclass. Masterclass, toch? Dat gaan we een beetje feestelijk doen op de universiteit. Gaan we dat feestelijk afsluiten. Sowieso. Dan gooi ik het weer richting media. Willen wij gaan kijken wat kunnen wij ook doen om die media ook te gaan versterken. Ook op het gebied van oil en gas. Misschien is het, terwijl we zo praten, moeten we weer de gesprekken, zoals we een aantal jaren terug zijn begonnen met de media, om te gaan kijken wat kunnen we samen met de media doen. Je moet een integrale aanpak hebben. Ja. Wil je het land in zijn totaliteit vooruitbrengen en iedereen is nodig. Exactly, all aboard. En we hebben allemaal onze eigen invalshoek, maar we zijn geen vijanden van elkaar. We moeten elkaar versterken. Dus als die mindset er komt, dan zijn we een heel eind. Oké, dankjewel nogmaals voor je tijd. Ik zei net, Orlando is ook een persoonlijke vriend van mij. En het antwoord van een van de mensen was, wij zijn allemaal vriendinnen van Orlando. Dus dan weet je dat. Dan weet je dat je nog meerdere... Je hebt nog meerdere vriendinnen. Ja, dus... Family. Sorry? Wat zeg je?
One big family. One big family, zo is dat. En we gaan binnenkort nog eventjes weer dat je komt met de Energy Guide. Dat je gaat vertellen, want dat had je toen al verteld dat je mee bezig was. En het is nu echt uit, het is overhandigd ook aan de president. De president was erbij. En wat jij dus eigenlijk aan het beogen bent vanuit je SCC is die samenwerking, die samenbundeling te gaan hebben met alle verschillende actoren om zo te komen tot een beter Suriname. En dan zodat we ook zo meteen als local, als Surinamers ook kunnen meeliften met wat er komen gaat. We hebben geen keus. Als wij dat niet doen, gaan wij zelf ervoor zorgen dragen dat we spaak lopen. Wanneer wij maximaal gebruik maken van de opportunities die komen, dan gaan we met elkaar aan tafel moeten blijven en met elkaar moeten praten en begrijpen wat het werkelijk doel is. Welke streven is waarvoor we staan. Wanneer je in de militaire dienst gaat, laten we zeggen dienstplicht, of je gaat in een oorlogssituatie, wanneer je bij elkaar komt, heeft het niets te maken als je van elkaar houdt of niet. You have a common enemy. Je moet samen vechten. Die man moet je kameraad zijn. Doesn't matter what happened before. Maar wanneer je in die strijd gaat, moet je samen in die strijd gaan. You need to have my back. Dit gaat om Suriname. Het gaat niet om een kleine groep die zich wil verrekenen of weet ik veel wat ze willen doen. Het gaat echt om Suriname. En wanneer het gaat om Suriname, iedereen die mij persoonlijk kent, weet dat mijn streven altijd ernaar is dat wij moeten vechten voor die generatie die na ons komt. Ik zeg altijd, ik vecht voor die kleine man op Kwamala Samutu die nog niet weet hoe rijk hij is. Voor die kleine man vechten. Geweldig, dankjewel Orlando. En we hebben meer mensen als jou nodig die vanuit die passie, vanuit die motivatie zeggen we gaan bouwen aan Suriname. We zien je volgende week. We gaan nog eventjes afspreken welke dag er jou het beste uitkomt. Succes met die masterclass. Ja. En we wachten op de uitnodiging bij de uitreiking van de certificaten dat wij er als eerste bij zijn. Krijg je weer zitten. Oké, thank you. Fijne dag. Goed weekend. Ja, doei. Doei. We hebben het gehoord weer van deze inspirerende man, de heer Orlando Ollenberg. Die toch altijd, als ik hem hoor praten, denk ik altijd weer eventjes een extra boost krijgen. Van ja, zo moeten we ervoor gaan. Ik wil toch nog even, voordat ik eruit ga, het is vrijdag weekend, toch nog even aandacht besteden aan dat wat er in Kommerwijnen gebeurd is. Ik was op dat moment niet in Suriname. Ik heb de beelden gezien. Ik zou eigenlijk vandaag er naartoe gaan met Steven Burg. Dan zouden we spullen brengen. Maar toen hebben we beelden gezien van de vicepresident, de heer Ronnie Brunswijk, die heel veel pakketten heeft afgegeven gisteren. Dan heeft het ook geen zin om vandaag weer met pakketten te gaan. Want de mensen hebben geen koelkast, die mensen hebben alles van ze staat onder water. En ze kunnen maar korte periode zeg maar spullen opslaan. En het moet ook meeste spullen moeten zijn in blik. Dat is het beste voor hun op dit moment. Ik denk baddoeken, lakens, alles is er nodig weer om ze kleding weer te helpen. Dit trek ik ook weer door, naar weg, naar zee. Het heeft te maken wederom met onderhoud. Het heeft te maken met beleid. Weten we waar onze zwakke plekken zijn? Weet je waar daar een deuk in kan komen? Zit in Nikeri? Waar precies? In Koroni? Waar precies? Op weg naar zee? Waar precies? Oh, we kunnen hier niet meer bouwen. Mensen, we moeten zorgen dat iedereen hier niet meer verder gaat bouwen, want dit wordt een gevaarlijke plek. Dat kan alleen maar wanneer je deskundigen hebt op plek. En zelfs de deskundigen die zich deskundigen noemen, kunnen fouten maken. Kunnen vastbijten aan iets dat al heel veel niet werkt. Waar die geen data verschaffen, die niet laten zien, meetmomenten. En dan met alle respect denk ik aan professor Naipaul, die al heel lang bezig is met zijn mangrovenproject. Maar wij zien niet een echte vooruitgang of het helpt. Alle planten die zijn gedaan door Rutte en zijn hele delegatie zijn gewoon allemaal weggespoeld. Nou, hoe komt het? Waar ligt het aan? Hebben we data? Hoe werkt dat nou? Wat is je meetmoment? Ga je zeggen, komt er een moment dat je zegt, oké, dit wat ik heb geprobeerd, al 10 jaren overigens, werkt onvoldoende, dus we moeten het anders gaan doen. En weg naar zee is zo'n voorbeeld. We zien nu in Kommerwijnen bij Allianz.
Wat er gebeurd is met de mensen, ik weet niet of we beelden hebben. Ik keek toevallig naar mijn collega. Maar die beelden heeft u allemaal wel gezien. Als we geen beelden hebben, is ook niet erg. Maar daar wilden we dus naartoe om, zou ik vanmorgen gaan, na mijn uitzending, om te gaan om spullen te brengen. Ik kreeg van de stichting van Stevenburg €250 om spullen te gaan kopen. We hebben toen de beelden gezien van de heer Ronnie Brunswijk. Die was gisteren daar, denk ik. Die heeft zoveel pakketten afgegeven. We hebben overleg gehad met de mensen daar die de zaken coördineren. En zeggen, ja, nu hebben we eigenlijk, is er voor dit weekend, is er al zoveel, kunnen we liever wachten tot de volgend weekend. Dan als het goed is, ga ik dan vrijdag om spullen te brengen. Maar het is erg wat met die mensen is gebeurd, maar ik heb begrepen dat dit voorkomen had kunnen worden. We horen de DC die ook niet tevreden is geweest of niet tevreden is over, oh my god, ik heb niet eens echt de beelden gezien. En dit is nu, dat is een wijk, wat is dat, Allianz? Ik ben nog nooit geweest. Is dat een wijk? Is het? Oh, je moet oversteken met de boot om daar te komen. En dit water is gewoon, de hele dam is doorgebroken. En dat was al een beetje bekend, dat het niet goed in elkaar zat. Er is wederom, dit heeft met menselijk falen te maken. Dit heeft, en misschien had het dan nog natuurlijk verder kunnen gaan. En inderdaad, meneer Oldenstam, lange termijn en korte termijn oplossingen moeten samengaan. En daar gaat het fout. Ik ga je ook in contact brengen met de heer Ollenberg, die ook zeker met jullie iets kan doen, denk ik, Sergio. Dus, maar we zien het. Kijk, en die zandzakken die er waren, onvoldoende. En dan zit je daar als, dat lijkt me zo erg, je staat te kijken, ik kan gewoon helemaal niks doen. Je staat, hoe je ziet het water dichterbij komen. En dit had voorkomen kunnen worden. Dus we moeten mensen hebben met visie, moeten mensen, de deskundige mensen hebben. En blijkbaar kun je professor zijn en het ook nog missen. Dus het is belangrijk dat we gaan kijken met z'n allen, werkt dit systeem? Werkt het onvoldoende? Waarom werkt het niet? Heeft u verzameld? Is er data? Kunnen wij het inzien? We in Suriname werken zo weinig met data. Je kunt bijna niks terugvinden. Het is heel erg wat er met de mensen gebeurd is in Allianz. Ik ben blij dat de VP er naartoe is gegaan. Dat bij zulke toestanden die gebeuren, eigenlijk rampen, kun je het zeggen, moet de president of een vicepresident zeker er naartoe om aandacht te schenken. Ik weet niet of de president is geweest en ik was er niet. Maar de vicepresident is geweest en is niet met lege handen gegaan. Hij heeft aardig, heb je dat filmpje gezien, Verdoud? Aardig wat spullen meegebracht. Het beste wat we kunnen doen voor onze broeders en zusters daar is om te gaan kijken waarin kunnen we op korte termijn voorzien. Dat is nu die acute nood, hè, waar ik het regelmatig over heb. Acute nood is nu, ik moet een droge matras hebben, ik moet kleding hebben en misschien een kleine koelkast. Dat is mijn acute nood nu. En voeding heb ik nodig. En daarna gaan we werken aan die duurzame en die langdurige oplossing. En dat is dus, hoe gaan we zorgen dat dit niet meer gebeurt? En je kunt niet alles tegengaan van de natuur, dat snap ik ook. En ik ben helemaal geen expert op het gebied van waterhuishouding. Maar ik kan wel zien als iets niet werkt, hè? Of iets niet werkt. Ik bedoel, als je al zo lang bezig bent met bepaalde dingen en dat ding werkt niet, change! Ga dan kijken waarom het niet werkt. En het is triest voor de mensen daar, maar ze hebben in elk geval eten gekregen gisteren. Meneer Perkaas zegt weer iets moois. De natuur bedriegt ons nooit, wij zijn het altijd zelf die we bedriegen. Meneer minister Riad zegt, Sandra Nipte, was weer de gebeten hond over de ramp in Allianz. Het was zijn schuld, volgens velen op Facebook. Nou, ik weet niet, het valt onder openbare werken, hè, om ervoor te zorgen dat er een voldoende bescherming is tegen whatever komt. En ik weet niet in deze wiens schuld het is. De DC zegt, ze heeft er vaker aan de bel getrokken. Er is onvoldoende op geanticipeerd. Nou, blijkbaar moeten we harder schreeuwen. I don't even know. Daarom is het belangrijk dat we gaan voor mensen met kennis, kunde en karakter. We gaan voor competentie. En niet zozeer, en daar ben ik absoluut geen voorstander van, om te zeggen, we moeten nu in één keer voor een vrouw gaan en dan is het klaar. Nee, we moeten niet zomaar voor een vrouw gaan. Wat zijn haar wapenfeiten, man? Wat heeft ze gedaan? Heeft ze bijgedragen aan dat er corruptie verder kon gaan? Oh, is dat wat we willen? We gaan niet zomaar naar een vrouw kijken. Wat zijn je wapenfeiten? Wat heb je gedaan? Hoe sta je te boek?
Was je daar bij mensen? Heb je echt iets betekend? Of was je gewoon in één keer en nu in één keer ben je een vrouw, dan moet je naar voren rennen? Nee, we moeten kijken naar competentie. Wat is zo zeggen voor een vrouw? Maar wij als media, en zeker als Rasonic, we willen kijken naar competentie. En gender, dat is het laatste. Maar bent u geschikt? Wat zijn uw wapenfeiten? Daar kijken we naar. Alliance valt onder LVV. Dus niet onder openbare werken. Het is een landbouwgebied. Maar ten aanzien van je zandzakken en zo, dat is dat niet van openbare werken die ervoor moet zorgen? Nee. Samenwerking denk ik met LVV. Ja, het valt onder LVV, zegt meneer Prakash. En mijn collega beaamt dat, omdat het een landbouwgebied is. Dan valt het dus onder LVV. Vandaar dat ik ook dus steeds de naam van de heer minister Seudin heb gehoord. Dus die twee zullen wel samenwerken, de heer Seudin en de heer Noor Mohammed. Wederom denk ik dat dit menselijk falen is. Als de DC heeft aangegeven dat ze meerdere malen heeft geroepen en gevraagd om hulp, dan betekent het dat wij niet adequaat hebben opgetreden. Dat is zeer jammer voor de mensen daar. En je hebt geen idee, hè? Dan zit je hier in Paramaribo, heb je matras, is netjes, alles niks aan de hand. En dan zitten anderen met hun matras helemaal nat is vanwege een overstroming. Dat wellicht voorkomen had kunnen worden. Het is landbouwgebied, zegt Prakash. Ja, dat zegt mijn collega ook. Dus daarom valt het onder het ministerie van LVV. Goed mensen, mijn tijd zit er bijna op. Ik denk dat ik ga stoppen. Ik hou u op de hoogte van een en ander, sowieso. En vanmiddag ga ik proberen om gewoon daar te staan bij het kabinet. Als ze aankomen rijden, dat ik dat stukje kan filmen. Ik kan niet verder, maar ik kan wel filmen om te zien hoe ze daar komen en gaan naar het. En ze misschien daarna even te woord staan hoe ze het hebben gevonden, de jonge kinderen, om bij een staatshoofd op bezoek te zijn geweest en hem in het zonnetje zijn gezet. Dat verdienen ze ook. Ze hebben Suriname vertegenwoordigd. Niet Neptunus, niet Dolfijn, Suriname is vertegenwoordigd. Oké, mensen. Thank you. En ik weet niet, heb je die pokoe van, hoe heet die meneer weer? Van, vind ik zo'n moeilijke naam, van Zuid-Zuidwest. Een heel mooie pokoe, dat me ook iedere keer weer stimuleert en motiveert en activeert om niet op te geven. Om te zeggen, we houden van ons land. Er veel is dat ook goed gaat, maar er is ook veel dat niet goed gaat. En dat durven te zeggen, durven te benoemen. En moeten proberen om dingen niet als persoonlijk te ervaren. Als ik zeg dat een minister van Sociale Zaken onder de maat presteert, heb ik niets over haar gezegd als persoon, want ik ken haar niet. Prachtige vrouw, misschien lieve vrouw, een lieve moeder of I don't know. Maar ik heb het puur over de functie. Dat moeten we scheiden. Ik heb het over de functie. Als ze me nu zouden vragen, wil je minister worden van Financiën? Dan ga ik zeggen nee, want ik heb er totaal geen verstand van. Ik ga er puinhoop van maken. Zet me niet daar. Dus je moet gaan. En TCT, we hebben het gezien, de ex-minister toen ook. Je moet competent zijn voor een. En sociale zaken is een zware post. We zien de fraude nog steeds. We zien nog steeds dat mensen niet allemaal hun geld krijgen. Dat er nog steeds een kladonderzoek is. We weten helemaal nog niets hoe het ermee staat. We zijn nu weer bezig met de mensen met een beperking. Rolstoelbussen die daar staan bij op het terrein van de Mithiel. Is het Titiel of Mithiel? Mithielschool aan de Margaretalaan. Die staan bussen omdat ze niet onderhouden zijn en kapot zijn gegaan. En het is niet iets van deze regering alleen. Gaat erbij vermelden, u mag het vertellen hoe u wil. Het heeft op eenlopende jaren regeringen hebben wij niet gezorgd voor onderhoud. Er zijn geen onvoldoende getrainde buschauffeurs. Want je moet ook weten, als er daar een kindje komt dat een beetje spastisch zit en iets gebeurt, wat je moet doen. Er staan gewoon rolstoelbussen daar die niet gebruikt worden, kunnen worden. En dan gaan we weer een commissie benoemen. En zo blijven we maar commissies benoemen met welk rendement. Wat is het resultaat? Mogen we dat ook even zien? Blijven aanmodderen. We moeten gaan voor competentie worden. Nog steeds zit het friends and family beleid. En goed. We gaan eindigen met een mooie pokoe. Ik wens u een goed weekend. Vanmiddag waarschijnlijk ben ik toch daar om een en ander vast te leggen. Ciao, ciao. Tot later. Ranang dimiliki manteng tapi steng inmi edes safri mekarining grantani kado
for a new day. Ay, stranang, you atenaki le kuandrong. Me fire waso penisto. Me begi fualopidis tangro. Tangro mi etambri ben you mi condre tru mi lobiu was te mi deve praxeriu mi sigi gro naga. Grantang ivala lobi sayuji ala den koni sayuleri mi breitif de wa stranang pichi. Ai stranang you atenaki le kuan. Fire waso be misto me begi fua lobidis tangro. Dimension for a new generation. Uw bedrijf, een activiteit, een vereniging, een product of uw komende evenementen promoten? Boost het op via Rasonic TV kanaal 7.8 Express in combinatie met Rasonic Radio 105.3 FM, nu ook al landelijk te volgen. Profiteer van onze stevige advertentiepakketten al vanaf 1250 SRD per maand. Ja, u hoort het goed, al vanaf 1250 SRD per maand. Adverteren of meer informatie nodig? Neem dan gauw contact op met ons in Paramaribo aan de Binderstraat 42 of in Nikeri aan de Dr. Hans Erwin M. Ebelstraat 25. It's time for Boost Return met Rasonic TV kanaal 7.8 Express in combinatie met Rasonic Radio 105.3 FM.